kinderen. Een van de domste wezens op aarde. Die zien iets en ze willen het pakken, in hun mond steken of wat de fuck dat je ook kunt doen met verschillende dingen. In de gat steken. Maar we zijn allemaal kinderen geweest. En we hebben allemaal domme dingen gedaan. Daarom gaan we vandaag kijken naar dingen dat kinderen normaal vinden, maar dat eigenlijk helemaal niet normaal is. Het is een top 10 video, oké? Oké, let's go. Deze is niet top 10. Welcome to Watch Mojo, and today we'll be counting down our picks for the top 10 things only kids do and think it's normal. Oké, wat zijn dingen, wat is er iets dat ik als kind heb gedaan, dat ik nu zo denk van, what the fuck, waarom dacht ik dat? Denk het uit. Oh, shit. Wat heb ik gedaan? Heb ik wel een jeugd gehad? Oh, crisis. Existential crisis. Ik weet iets. Ik weet iets dat ik heb gedaan als kind, gewoon om het uit te testen. Kent je zo van die vliegmapjes? Ja, dat is een woord. Die vliegmapdinges. Maar je hebt er ook elektrische versies van. Als kind, ik weet niet waarom, maar het eerste wat ik aan dacht om dat te doen was, ik draai zo vast en dan zo. En ja, natuurlijk. Zo, ik heb dat ook ooit eens tegen mijn broer gedaan. Wij hadden dat zo thuis. En mijn broer komt zo naar mij en ik zeg zo, oh kijk, ik moet dat eens aanraken. En ik doe zo en hij zo, ja, dat pikte dan zo. En hij zo, mama! Goeie tijden. Die was zo 3 jaar of zo. Number 10, walking habits. Walking is such a basic, boring action that kids are bound to spruce it up to make. Maar waar gaat deze naartoe? Walking. Handball break. Woohoo! Kids love to make up little rules about where they can walk or not. Like only stepping on certain colors on tiled floors or the classic adage, step on a crack, break your mag niet die, That's if they're not just walking backwards. Ik weet, elke keer als je zo een zebrapad overging, dan was ik zo van, oké, ik mag alleen het wit raken. En zelfs nu nog, soms als ik zo ga joggen of zo, dan is dat zo, dan hoor ik een auto aankomen en ik zie een paal. Ik zie een paal recht in mijn vizier en ik denk van, ik moet bij die paal zijn voor die auto of ik ga dood. Ik weet niet waarom, maar ik doe dat nu nog. It's for fun or making outlandishly big steps or something else weird. As famously illustrated by Monty Python, while adults doing the same thing is hilarious, it does stand out far more than if kids do it. Number 9, mixing strange ingredients. Children have no concept of what's normal when it comes to food. They haven't been alive long enough. If they like two things separately, why wouldn't they go together? Guys, I'm eating junk and watching rubbish. You better come out and stop me. Seeing adults cook, they're naturally curious as to whether they can create culinary masterpieces. Ik weet niet, ik heb wel zo. Ik ga hier echt zo. Sorry als ik te veel stop. Ik weet, we waren eens in Frankrijk en er was zo een campingveld en ik was 9, 10 jaar ongeveer. Niet 19, 9 of 10. En er stond nog zo 1 pot die nog moest afgewassen worden. En ik weet niet waarom, maar ik heb mij bezig gehouden met van alle vuil erin te doen. En ik was dat zo aan het roeren. En stukjes salami. En Red Bull had ik daarin gekapt. En wat dan ook. En ik was dat zo aan het dingen. En ik zo, kijk, ik heb een heksenpot. En ja, ik weet niet, ja. Het zijn zo domme dingen die ik zo nu denk, dat is echt raar. Pieces like their parents. This can range from just mixing all the sodas at the fountain together to mixing the contents of a cupboard together. Should I put the chocolate in now? Put it in, I'll pour the milk. Number 8, running upstairs on all fours. Kids like to run around on all fours. After all, it wasn't too long ago that they were crawling on their hands and knees, so it makes sense. I grew up running on all fours. Ja, man. It changed the bone structure. They especially love doing it on stairs, either because it's easier to get up them that way or because they want to imitate their pets. Of wanneer dat je zo, ja. Je moet zo op de trappen, en, maar het licht is beneden. Dus je moet het licht beneden uitdoen, en dan zit je in het donker en dan moet je naar boven gaan. Maar elke keer, je doet het licht uit en je denkt, jij zit er klaar, hè. Oké, ik ga het licht uit doen, en als ik snel genoeg ben, dan kan het monster mij beneden niet pakken. En ik weet niet waarom, maar ik dacht altijd, het is veel sneller gewoon met mijn handen en voeten. Dus gewoon zo op zo. Dus ik zat dan klaar voor op die trappen.
licht uit, bam, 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 bam. En ik was boven en zo, oké, ik ben sneller. Can be endearing for children, this kind of behavior is generally frowned upon among adults, especially in public. Something about adults moving about on four limbs produces a kind of uncanny valley effect, or else it feels like something out of a horror movie. Number 7, making marker swords. Markers or felts or felt pens, depending on where you're from, are brightly colored drawing implements. Generic brands usually have a circular knob at the base and a gap in the cap. This lets kids and kids Ja, apart exact. Ja, dat heb ik ook gedaan. Naturally, we all did what any kid would do and made swords with them. Of zo, ik heb geen pennen hier, hè, of wel. Of zo, ik heb nu maar 2 pennen. En dan zo deze. Ik heb nu wel maar 2 pennen, maar dan zo tussen uw vingers zo. En dan was ik precies Wolverine. Ja, dat heb ik ook gedaan. En zo op elkaar, maar dat waren zo vooral zo van die dikke stiften. We hadden zo vroeger zo'n smartboard en die hadden dan zo van die pennetjes dat je dat zo op elkaar kan zetten. Dat wel. Number 6, licking everything. Ja, Children bro. are far more willing to put things in their mouths or their mouths on other things than adults are. Maar dat is meer voor baby's, vind ik. Dat is meer voor baby's. Dog dare ya! No, it was. Zo tussen 1 en 3 jaar. To lick something on the street, and unless they're strange, they're not doing it unless there's money involved. This is nuts. Kids, on the other hand, will lick everything from windows to poles to markers, you name it. They'll touch it with their tongue, which, quite frankly, is weird. This is the age group worried about an imaginary disease like cooties. You have cooties! You have cooties! No, I don't! What they should be concerned about are the real germs they're picking up from licking everything. How was your dinner, Elise? Kijk, je kunt zeggen wat je wilt. Je mocht... Oké, sure, je kind moet niet aan alles liggen likken en ja, dat is niet proper. Maar het bouwt wel een hele goede weerstand op. Gelijk vroeger, hè. Je hebt zo... Vroeger kinderen... Oh, nu voel ik me echt een boomer, hè. Vroeger kinderen gingen buiten. Die klinkt echt een boomer, hè. Maar mijn broers nu... Oké, die gaan wel buiten en zo, maar die zitten meer achter hun PlayStation, de iPad shit en zo. Terwijl ik zo... Oké, ik ook, maar ik ging ook veel buiten en... Shit, gelijk zand in hun mond steken en zo. Maar dat bouwt een weerstand op. Weet je, oké, dat is slecht, maar dat bouwt een weerstand op. En je kunt dat daar niet op fout bewijzen. Ah, shut up. Number 5, sleeping in awkward positions. Come on now, it's bedtime. Adults love sleeping just as much as kids do. However, most of us have figured out how to avoid falling asleep if we're not in bed. Kids have no such restraint. What, huh? You were sleeping like teacher. They're far more likely to nod off wherever they happen to be, whether it be flat on their faces, on That's the so toilet, cute. on a ride at an amusement park, or just standing. Kids are also prone to the wildest positions when they fall asleep. Whether they're... Ik heb nooit echt... Ik viel wel... Met dat ik op school zat, viel ik wel zo eens in slaap. Maar dat was gewoon omdat het mij niet boeide. Maar in de auto slapen... En... Ik weet dat jullie dat ook hebben gehad. Je ligt in de auto... Je slaapt... Maar je bent nog zo half wakker... En je voelt die ene bocht. Die ene bocht voelt je en je weet van... Oh, we zijn bijna thuis. Maar... Kinderen... Als kind denk je van... Als ik mijn ogen toehoud en doe alsof ik slaap... Dan gaat mijn vader mij dan in mijn bed leggen. Zet je? Dan moet je zo niet... Ja, dat was perfect. Want ik weet nog de eerste keer dat dat gebeurde, was ik zo... Ik sliep dan in de auto... En ineens werd ik in mijn bed wakker. En dat was het beste gevoel ooit. En dan daarna deed ik dat altijd. Gewoon zo doen alsof ik sliep. En dan vanaf dat ik zo 13 was of zo, dan werkte dat niet meer. En zo van... Oh, shit. Dus ik moet opstaan. Number 4, running away from home. Let's be clear here. Sometimes running away from home is warranted. There are some bad situations out there, and regardless of age, if you're in one, leaving home can be a good option. You've nowhere to go. I don't care. Anywhere's better than here. That's not what we're talking about, though. Kids are far more likely to leave home for perceived slights like not being able to stay up as late as they want or not getting to have ice cream for dinner. Dat heb ik nooit gehad. He's gone. Your little brother's run away from home. Ik heb nooit echt gehad van... Oh, ik wil er Eventually they weg. realize that having to listen to their parents is a much better option than trying to sleep at the playground or wherever they Ik heb wel momenten gehad dat ik zo... Dan ben je zo boos omdat je zoiets niet moogt.
En je wilt zo keibos naar je kamer gaan en je wilt met je deur slagen, maar op het allerlaatste moment houd je dat zo tegen, zodat dat niet zo BAM doet. Want anders zit je diep in de problemen. Run home. Run home. Run home. Run home. When adults depart their homes, it's usually, though not always, for more serious reasons. Don't ever show your face in here again. Number 3, playing the recorder. Millions of kids for generations have taken practical music classes in school. And the first and most popular instrument for kids to learn on is the recorder. It's cheap, easy to learn on, and doesn't take up a lot of space. Ik heb wel momenten als ik zo... nu niet meer, hè, maar ik had wel zo'n momenten vroeger dat als ik zo een fluit zag... Wow, pauze. Wow, ik ging zeggen... Ik heb wel momenten dat als ik een fluit zag in de winkel, dan wou ik dat in mijn mond steken. Maar dat is echt een mad sentence. Oké, nee, dat gaat niet. Als ik een fluitinstrument, de fluit zag in een winkel, dan had ik zo wel iets van, oh, dat wil ik spelen. Dan stak ik zo... Maar voor de rest was dat niet zo echt zoiets van, ik moet dat hebben. Wow. Lost for words. Number 2, screaming for no reason. Look, kids are emotional beings. Logic doesn't really enter into their behavior sometimes. If an adult screams, chances are they're surprised, scared, or on a roller coaster. The last of which may involve surprise or fear too. Or they're just a jerk. Ik heb soms... Ik weet niet wat dat alleen aan mij ligt. Maar ik heb soms... vooral als ik alleen thuis ben... Ik loop naar de keuken of zo om eten te pakken. Of om naar het toilet te gaan of wat dan ook. En ineens voel ik deze... ik weet niet hoe ik dat moet uitleggen, man. Het is zo'n gevoel in mijn lichaam dat zo... Dat bouwt op en ineens heb ik de volledige hoesting om gewoon echt luidkeels ineens te roepen. En ik heb nog nooit iemand anders al horen zeggen, maar ik heb echt het gevoel dat het alleen bij mij is. Maar dan, het gevoel bouwt op en dan ineens zo van... Snap je? Maar dat kan alleen aan mij liggen. Ik ben een raar wezen. But kids are a lot freer with letting loose and yelling themselves hoarse. Number 1, having imaginary friends. Ja. Imagination land. Children have boundless imaginations. When they play, they can conjure landscapes, objects, and people within their own minds. Here you go, Nadine. You can have some of my cauliflower. Mom, Nadine. Als je dat nu hebt... Ik had dat... Wow. Ik had dat echt. Ik had dan zo... ik weet niet. Hoe leg je dat uit? Dan was ik zo aan het spelen met auto's of zo. Of ik was met iets aan het spelen en dan was zo'n... Ik had een Spider-Man knuffel. En die Spider-Man knuffel die was even groot als mij in de tijd. En dat was mijn imaginary friend, die leefde zo gezegd. En dan was ik zo van, hier, en deze bent jij en hier, deze moet je... Dat wel. En als je dat nu hebt, dan lijkt je gewoon iemand met schizofrenie of zo. Wants her biscotti cut up too. The last of these leads to the phenomenon of imaginary friends. People or creatures that kids think up and pretend to interact with. I hate to break it to you, but your brother is a big fat doofus. Most kids usually grow out of them, either making real friends or not finding their imaginary ones necessary anymore. Riley can't be done with me. This is the main reason you don't see adults making fictional friends. They also realize that speaking to someone who isn't there can come across as more than a little odd, particularly when in the company of real people. Nadine thinks she might get scared. Maybe we can go when she's more grown up. I guess it's a good thing Nadine has a friend like you. Did you enjoy this video? Dat was de top 10 dingen die kinderen doen dat ze dachten dat het normaal zijn. Dat ze denken dat het normaal zijn. Ik heb minstens 8 dingen die ik daar ook heb gedaan of had of wat dan ook. Maar laat me weten in de comments of het er een van die dingen dat jullie niet hebben gedaan of ook hebben gedaan. Of verhaaltjes of wat dan ook. I don't care, ik lees het graag. Als jullie het leuk vonden, laat zeker een duimpje omhoog. En Azeretto, out.